Welke Pokémon heeft de meeste swag? Swagnamite! Welkom bij een nieuwe aflevering van de Pokémon Shiny Ruby Randomizer. Deze aflevering gaan wij de tweede badge halen. Want we hebben momenteel maar één badge. En ik wil heel veel zeggen over boobies. Ze is een lekker chickie. Ze hostelt al die shinies. Ze heeft al 5 uur en 51 minuten in deze game zitten en 11 Pokémon in een Pokédex. Maar ze heeft maar één badge. En dat is geen klasse boobies. Dat is waardeloos. Overigens staat op mijn trainercard zelfs ook 000. Gewoon alles aan de hele game is 000. Geen idee hoe dat kan. Misschien omdat ik zelf een dikke vette nul ben. In ieder geval, we gaan vandaag proberen de tweede gym leader te verslaan. Ik heb op screen eventjes kropsla flink lopen trainen. Want zonder kropsla ga je dit gevecht gewoon niet winnen. Je hebt dus gewoon eigenlijk een hele grote kropsla nodig. Van de supermarkt. Een supermarkt naar keuze. Ik ben zelf altijd gewoon erg van de Albert Heijn. Ik kom namelijk nooit in een plus. Waarom? Ben je een plushater? Nee! Jawel. Nee, zeg maar, in Noord-Holland heb je bijna geen plussen. Of jumbo's. Of... In Noord-Holland heb je bijna alleen maar Vomar en Albert Heijn. Dat zijn echt de stel nazi-fascisten die gewoon alle macht pakken hier in Noord-Holland. Je hebt eigenlijk alleen maar Vomar en Albert Heijn. Nu, tot nu toe gaat het gevecht heel makkelijk, maar nu komt dus die Milotic. En zonder kropsla kan het een intens gevechtje worden, jongens en meisjes. Ik had zelfs bijna deze Milotic verslagen met kropsla level 10. Dat lukte niet. Ik dacht, weet je wat, kropsla level 18. Iemand van je eigen grootte. En maar ja, hier in Noord-Holland heb je dus in ieder geval erg weinig... andere winkels. Sparretjes hebben we ook nog wel. Doornemaan, die gekke kerstboom. Geen idee of het überhaupt bestaat buiten Noord-Holland. Buiten Noord-Holland bestaat de Vomar in ieder geval bijna niet. Waarom dan niet? Nou, kijk eens, ik ga je dat vertellen. De Vomar heeft een of ander distributiecentrum in Amsterdam of zo. Dus daar komen alle boodschappjes vandaan in een kleine straal. En de rest van Nederland doen ze gewoon niet de moeite om wat te doen. Ik heb ook een move die heet Magical Leaf. Ziet er fucking sexy uit. Ondertussen is Milotic toch een beetje aan het inhouden. Zo van, hey Milotic, dit is wel het gevecht van je leven. Geef alles. Voor de rest, nu we het toch op een supermarkt hebben, heb ik nog wel een leuk verhaal wat ik al heel graag wilde bespreken. We kennen natuurlijk allemaal Harry Piekema. Dat is die gast van de Albert Heijn reclames. Tenminste, dat was de gast van de Albert Heijn reclames, want hij is redelijk recent gestopt. Heel veel mensen hebben het wel meegekregen, hele hype van, oh nee, de man van de Albert Heijn reclames stopt. Heeft mijn leven nog wel zin? Nee, natuurlijk niet. Maar... hij was dus contractueel verboden om naar andere supermarkten te gaan. Hij mocht gewoon niet zijn boodschapjes doen bij de Spar, bij de dikke van de Plus. Dat mocht gewoon niet. En het is aan de ene kant ook best logisch, want als je die man bij de Vomar ziet, of bij de Plus, of de Spar, of de Dirk, of de Deen, en daar worden foto's van gemaakt, dan gaat, dat is iets dat natuurlijk supergoed doet op internet. Ah, de man van de Albert Heijn doet zelfs geen boodschap bij de Albert Heijn, omdat het zo duur zijn. Albert Heijn staat in het algemeen bekend als de duurste supermarkt namelijk. Je maakte een veel grotere splash dan ik verwachtte. Je hebt me gemoerast. Oké, je hebt me. Neem deze badge en 1800 pokkendollar. Zo, de knetter. En dan gaat het licht aan. Turn on the light, DJ. Oh, geen lang verhaal precies. Boobies kreeg de knokkel badge van Brawly. Je had niet eens vecht Pokémon. What the fuck, Brawly? Welke drugs heb jij op? De knokkel badge laat alle Pokémon tot level 30 gehoorzamen. Zelfs als je het krijgt in ruilen. Gehoorzamen zonder twijfel. En je kan de HMU Flash buiten gevecht gebruiken. Als je het wil, kun je ook deze technical machine gebruiken. TM08! Maar ja. Ik vond het wel, het lijkt me wel irritant ook om die Albert Heijn man te zijn. Hij is niet zo super famous als het Koningshuis dat hij zelf geen boodschappen moet doen. Hij moet dus gewoon zelf zijn boodschappen doen. En dan altijd bij de Albert Heijn. Weet je wat er gebeurt als jij als de Albert Heijn man boodschappen gaat doen bij de Albert Heijn? Iedereen spreekt je aan. Dit is weer een nieuwe aanbieding. Dan lopen ze dan niet meer toe. Hamsterweekje. Dat lijkt me zo irritant. Ik denk zo, maar dat is gewoon een gok. Dat Albert Heijn hem gewoon Albert Heijn boodschappen thuis stuurt of zo. Dat moet haast wel. Het lijkt me zo irritant om die gast te zijn. En dan in de Albert Heijn te zitten. Dat lijkt me echt irritant gewoon. Ik kan niet, het is niet eens vergelijkbaar. Ik kan niet eens een ander voorbeeld noemen van zo'n situatie. Hij is zo gekoppeld aan die winkel. En dan moet je verplicht naar die winkel. Dat is gewoon een soort hel. Nee, ik kan niet echt voorbeelden geven daarvan. Van andere situaties waar eenzelfde iets geldt. Ja, de dikke van de Plus die bij de Plus zit. Dikke van de Plus die bij de snackbar zit. Wow, die is dik. Nou, geen idee dat ermee te maken heeft. Maar ze is wel dik, dames en heren. We hebben dus nu een Snikkelpik die flash kan. We hebben een niemand, heb ik ook een klein beetje getraind. Een level 19 kropsla, een P bij ons, ja die is gewoon irritant. Dit is gewoon ons team, momenteel. Dit is ons team, ga er wat aan doen. We gaan nu met de oude man mee. Weet je waar we heen gaan? Paddleburg, we gaan eerst naar Paddleburg, want
Ik had namelijk gehoord dat je daar nog ergens kut kon halen. En die ben ik gewoon vergeten. Ik ben gewoon de hele vagina move. Kut. HM01. Vergeten op te halen. En als het goed is kun je die ook doen na de eerste gym. Of het is Rock Smash. Ik haal het al door elkaar, maar... Het is wel handig om kut te hebben voor extra items en dat soort dingen. Dus we gaan eventjes gauw daarheen en halen die gewoon even op. Ja, we gaan nu wel de goede kant op. Enig probleem is, ik moet wel door het hele fucking bos heen lopen. Dat is best wel oprecht irritant, bedenk ik me opeens. Dus kunnen we niet gewoon even snel de move fly ergens halen? Gewoon nog eens de verkeerde kant op volgens mij. Ik geef iets gauw doorspoelen hoor. Ik neem aan dat niemand dit wil zien. Het is gewoon een soort dierenmishandeling wat je nu gaat zien. Wow, wat een mooie torkel! Hier zijn trouwens nog allemaal mooie bloemetjes. Zijn ze uitgekomen? Nee, ik moet ze water geven. Geef ze water, Rick. Geef deze bloemetjes de liefde die ze verdienen. Echt, waarom de fuck groei ik deze besjes? Het is echt tijdverderf. Oké, we lopen lekker omhoog. Ik las in ieder geval in de comments. Ik moet ook pokeballs hebben trouwens, nou we er toch zijn. Even meteen 1000 pokeballs kopen, zodat ik premierballs erbij krijg. Ik had trouwens gevraagd, wat is er nou zo speciaal aan premierballs? Mensen zeiden wat ik al dacht. Premierballs zijn letterlijk gewoon pokeballs. Oh nee, je krijgt er dus gewoon eentje extra. Ik krijg dus per 10 pokeballs gewoon eentje extra. Nou, als het goed is, hebben we nu 2 premierballs. Want ik heb 20 pokeballs afgetikt. Waarschijnlijk kunnen we het nieuwe stadje waar we zo meteen heen gaan ook alweer. Ik heb maar 1 premierbal. Wat een lul. Ik kan niet eens normaal hoofd rekenen. De persoon staat in het huisje. Naast het Pokémon Center krijg je Cut. Cutter's House. Oké, okay. Redelijk oké. Okay. Dat naast... Het Pokémon Center, mijn gast, genaamd Cutter is, die ons de move cut kan leren. Oké. Okay. Je bent duidelijk een gevaardigde trainer. Nee, wacht. Zeg geen woord. Ik kan het vertellen gewoon door naar je te kijken. Je bent capabel om deze HM goed te gebruiken. Je moet niet verlegen zijn. Kom op, neem hem. En dan krijg je, in je handen gedrukt, een dikke, vette kut. Daar doen we het voor. Pokémon net learned. Kut, can chop down tin trees if the trainer has earned the stone badge. Ja, dat hebben we even nodig. Dat is best wel belangrijk. Om een of andere reden, altijd als ik zelf Pokémon Sapphire of Ruby speelde, vond ik altijd pas cut na 6 gyms of zo. Dus dan zie je iedere keer die boompjes, denk je, godverdomme boompjes, ik wil er langs. Nou, aangezien Krop staat toch gewoon als team, staat als belangrijke Pokémon, krijg je een stukje extra belangrijkheid. Ik verwijder de move Sweet Scent. Het is echt een move die ik nooit gebruik. Je kunt het gras gebruiken en dan kom je sneller Pokémon tegen en dat soort troep. Ja, het gaat helemaal nergens over, joh. Zo. Nou moeten we terug met de boot. Want dan gaan we naar het volgende eiland. Daar is volgens mij niet de derde gym. Maar weet je wie daar wel zijn? De gemene boeven van Team Magma. Oh my god. Look at that Magma. Eerst even die boompje maken. What? X-Accuracy. Mijn droom komt uit. Volgens mij kun je hier trouwens ook nog heen. Ja, met kat. Zo, what? Super geheim gebied. En niet zoveel te doen trouwens in het supergeheime gebied hoor. Behalve wat bitches. Sorry dat ik dit allemaal doorspoel trouwens. Ik ben erg zenuwachtig voor het einde van de video. Yes, een great ball! Mijn leven is compleet bal. Yay, motto van de eeuw. Nog een pokeball. Wow, amazing. Een X-attackie. Ik vind ze gewoon, dames en heren. Ik, Rick, van... Sorry bij het gameplay. Vind X-balletjes. Oké, okay. Ik ben nu redelijk aan het begin van het bos, hoop ik. Oh, ik ben nu hierboven natuurlijk. Wow, kijk mij speciaal zijn. Mami zegt dat ik speciaal ben. Je bent een boef als je probeert andermans Pokémon te spelen. Je moet alleen Pokéballs gooien naar wilde Pokémon. Bedankt voor de tip, mevrouw. We gaan weer weg met de coole sexy man. Coole sexy man. Mag ik in je bootje? Doe een broek aan, want je gaat niet in je blootje. Bla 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 bla. Kom, we gaan naar Duvert. Oké. Okay. En dan moet je vanaf Duvert weer helemaal zeggen. Ja, maar ik wil niet naar Duvert. Ik wil naar... Sleepport. Sleepport of niet soms. Ankers omhoog, Pico. We gaan zeilen, mijn schatje. Yay! We gaan route 107 af. Allemaal gezellige watermensen. Spitter, spetter, spater. Zwemmen in het water. Check de haters later, want ik ben een haterhater. Precies. Mooie rap. Ik had er niet buiten zelf kunnen rappen namelijk. Ahoy, we hebben land gemaakt in Sleepport. Ik neem aan dat je langs gaat bij Captain Stern en de Devon Goods afleveren. Nou, dankjewel dat je nog even in mijn gezicht wrijft wat ik moet doen. Voor het geval ik een idioot ben. Ik ben namelijk een idioot, dus bedankt daarvoor. Hier is een of andere Pokémon school voor debielen. Ik ben een debiel, ik meld me meteen aan. Captain Stern is volgens mij niet hier. Hier is wel een man. Het licht van de lichttoren bereikt heel veel mijl weg. Oké. Okay. Ja joh, het zit goed met je. Eigenlijk, gewoon heel kort samengevat, zit het gewoon goed met je. We moeten dus naar kapitein Stern. Zit hij niet hierin of zo? Hij zit ergens in ieder geval, dat is het fijne. Hallo?
Ja, joh. Het zit goed met jou. Het zit goed met jou, in ieder geval. Nee, dit is ongeveer het punt in de game dat je al denkt van ja, wat moet ik ook weer precies doen? Moet er een kapitein sterren niet? Oh, hier is, ik denk dat het hier is, die plek waar al die irritante gasten van Team Magma in de weg staan. Hé daar, stop met duwen. Dit is een rij, kan je dat niet zien? Nou, gezellig dat jullie in de rij staan. Dat vind ik alweer netjes van jullie, weet je. Ja, waarom staan we in de rij en betalen? We moeten gewoon naar binnen stormen. That's the spirit. Oh, we kunnen natuurlijk al omhoog hier zo. Gewoon gezellig omhoog waggelen. Naar route 110. Wat is hier? Een Pokémon. Oh, een Skitty. Dat is een mooie shiny Pokémon, Skitty. Je bent een mooierd. Zo. En dan wisselen we eventjes van Pokémon naar Kropsla. En dan zie je gewoon de fantastische strategie achter het vangen van Pokémon die ik nu heb. En dan gooi je gewoon even gauw. Natuurlijk wel een premierbal. Als je Pokémon moet vangen, doe het dan met een premierbal. Het liefst wil ik alleen maar Pokémon vangen met premierbals. Maar ja, dat is nogal zonde. Aangezien je eerst 10 Pokéballs moet kopen voor je zo'n krenk krijgt. Chaka! Nou, dit is Rick's Guide to hoe vang je tering snel een tering Pokémon. ik kan het haast niet laten om Skitty te noemen of Clitoris. Maar het is ook een gepaste kans om een Pussy te noemen. Als in poesje, vagina, doos. Kijk, Skitty is een poes. Dus poesje is ook best wel terecht. Maar Clitty is ook best grappig. Dat is moeilijk, man. Ik vind dit soort dingen erg moeilijk. Dit is echt gewoon zoveel mogelijke seksreferenties. En ik kan er maar één maken. Waarom kan deze gast niet Boris Clitoris heten? Ik bedoel maar. Dat is gewoon hoe ik waarschijnlijk mijn kinderen ga noemen. Gewoon allemaal. Allemaal Boris Clitoris. Zo. Ik ga deze Pokémon toch niet gebruiken. Dus als je bang bent dat je moeder zo meteen binnenkomt en ik heb een Pokémon genaamd Clitoris. Ik ga hem toch niet gebruiken. Dus die zie je nooit meer terug. Die zien we nooit meer terug. Hallo boeven. Nog meer leuke Pokémon in het gras. Oeh, een Yabza. Een Yabza. Leuk man. Pichu. Leuk. Ik heb al een Pikachu. Nog een Skitty. Hey, feest. Feestje. Nog een Skitty. Dat zijn wel heel veel shiny Skitty's zeg. En Espeon. Alweer. Origineel. Wel een goede Pokémon trouwens. Oeh, Magnemite. Allemaal Pokémon die ik al heb. Wat kut. Oké, we moeten nog steeds even uitzoeken wat we moeten doen in dit stadje trouwens. Gewoon een kleine hint. We moeten iets doen in dit stadje. Wat is hier te doen? Pokémon Fanclub. Calling all fans of Pokémon. Waarom is er wel een Pokémon Fanclub in deze game, maar geen Serpent Gameplay Fanclub? Ik ben beledigd. Nee, we moeten echt iets hier doen. Ik ben het een beetje kwijt. Ik denk dat het is. Misschien moet ik eventjes geniale mensen hebben in de comments die zeggen wat ik moet doen. Want ik moet voor mij naar die sterngast toe. En die zit volgens mij niet hier. Of wel. Misschien toch wel. Laten we gewoon even omhoog lopen en even gluren. Is er niet nog een verdieping? Is er nog een verdieping? Misschien is er nog een verdieping. Ik weet het niet. Ik ben geen expert namelijk. Ik ben gewoon boobies. Ik bel wel even met de telefoon. Telefoon! Oh, dat kan er maar niet. Alleen deze man is hierboven. Oh, hier zijn ze een schip aan het ontwerpen. Gezellig, jongens. Lekker bezig dan, toch? Vind je niet gek dat een schip gemaakt van zware ijzer kan drijven? Ja, eigenlijk wel. Nou, ik doe het je niet na, weet je. Wie is deze man? Hij ziet er raar uit. Oh, ik ben Doc. Bla, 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 bla. Oh, de Devon Goods. Ja, dit is wel de goede man. Oh, Captain Stern is weggegaan. Hij zei dat hij wat werk had te doen. Kun je Captain Stern vinden en dit aan hem geven? Oké. Misschien was dat een cruciale dialoog dat mensen van het voor het museum nu weg zijn. I don't know. Deze man is ook gewoon heel interessant. Oh, ik ben een wetenschapper. Interessant verhaal. Even met deze man praten. Gewoon met alle mannen praten. Ik, boobies, ben dol op mannelijke aandacht. Dus ik praat met al die mannen. En het liefst vraag ik om een Snapchat. En dan stuur ik foto's van mijn borsten op. De boobies van boobies. Precies. Oké. Wat had deze persoon te zeggen over klimaatverandering? Wanneer het weer het water schoon is, de vruchten van Bountiful en bla. Heel veel gelul in ieder geval, als je dat maar weet. Ah, ze zijn weg. Ik dacht het al. Je moest even gaan met die man praten gewoon. Welkom bij het Oceanisch Museum. De entree is 50 Poké-dollar. Wie denk je wel niet dat ik ben? Motherfucking Bill Gates? Nee, ik ben wel Rick van Serpent Gameplay, dikke YouTube money, maar dat is een ander verhaal. Ah, hij is hier dan. Yes, als je kijkt voor Stern, dat ben ik. Ah, dit moet een deel zijn van, van de Devon Goods die ik besteld heb bij Mr. Stone. Dankjewel, dat is fantastisch. Ik kan prepareren voor onze expeditie nu. Maar wat gebeurt hier, gemene boeven? Hehe, wacht. Wij nemen die onderdelen. Wat? Wie zijn jullie? We zijn Team Magma. Onze baas wil die onderdelen. Dus hou je mond dicht en geef ze aan mij.
Tam. Nurse Marilyn! En een Goldeen. Weet je waar Goldeen's van houden? Aardbevingen! Nee, echt. Ik heb een onderzoek gedaan naar de samenhang tussen vissen en aardbevingen. Het schijnt dat ze er niet zo fan van zijn. Het is trouwens een waterpokémon. Ik kan beter Kropsla eventjes erin gooien. Kropsla. Yay! Kropsla, doe je ding! Magical Leaf, bitch. 1 Magical Leaf en die bitch is dood. Alleen hij moet het wel verraken. Kropsla, alsjeblieft. Doe jezelf geen pijn en sloop die Goldeen. Doei. De ballen laten ze niet vallen. Het werd even spannend voor Kropsla. Maar toch was de overwinning de onze. Lekker gedaan, Kropsla. Oh shit, hier ook flink geëvalueerd. Kropsla bijna level up. Wel bijna dood. Ah, een kind heeft me verslagen. Boobies krijgen 300 Pokédollar voor het winnen. Oh man, wat een drama. De baas gaat boos worden. Niet zo zeuren. Laat mij dit eventjes fixen. YOLO swag. Dam. Oké, nou, dit wordt een heel intens gevecht. Een level 21, oh shit, hier. Versus een level 14, Cleffa. Wie wint er? Ik weet het niet. Oké, ik weet het wel. Ik win. Doei, de ballen. De pokeballen en laat ze niet vallen. Een Dratini. Ik neem aan dat Magnitude gewoon wel werkt op een Dratini. Alhoewel, het werkt niet op een Dragonite. Dus, ik weet niet. Misschien? Ja, werkt gewoon hoor. Die Dratini is dood. Overleden. Spontaan. Oh shit, hier kreeg dikke vette experience voor het verslaan. En ook zuster Joe is verslagen. Wat? Ik verloor ook. Nog meer monies voor boobies. Hartstikke mooi. Wat? Als we die onderdelen niet krijgen, dan hebben we een probleem. Arg. Irritant rotkind. Maar wie hebben we daar? Ik kwam om te kijken waarom het zo lang duurde om die onderdelen te pakken. En jullie zijn tegengehouden door een simpel kind? Ik ben Team Magma's Maxi. Waarom voel je de drang om je bezig te houden met de plannen van Team Magma? Pokémon, mensen, al het leven bestaat op het land. Dat is waarom Team Magma probeert de werelds landmassa uit te breiden. Zie je het niet? Wat we doen is een fantastische taak. Nou, het maakt niet uit, je bent jong. Jouw onbehendigheid om te begrijpen wat voor nobele taak wij doen, kunnen wij niks aan doen. Bla bla bla. Bla bla bla. Oh, ik dacht hij gaat vechten, maar daar heeft hij geen zin in. Oké, je bent boobies. Alsnog. Wat een spannende situatie. Dankjewel voor het rennen. En ja, ik vergat bijna te zeggen. Bla bla bla. Hier heb je de Devon Goods. Dankjewel. Woeps, er is geen tijd te verliezen. We moeten naar de Oceaanbodem Expeditie. Heel snel. Dankjewel. Doei. Nou, dankjewel, Captain Stern. Yay! Nou, dat is ook weer gefixt. Volgens mij, als ik me niet vergis. Ik vergis me vaak trouwens hoor, dus niet te veel zorgen over maken. Als het goed is, kunnen we nu zeg maar, toch wel zo een beetje hier omhoog, zo hier doorheen. En dan, als het goed is, zijn die irritante die magma mannetjes nu weg. En dan kunnen we zo mooi onder deze tunnel doorlopen. En aan het einde van die tunnel vinden we dan een nieuw stadje met weer een gym. Namelijk de derde gym, de elektrische poepgym. Ah! Ik zou overal heen gaan om mijn fantastische Pokémon te laten zien. Ik dacht, ik ga nu even door tot de 20 minuutjes. Wel zo netjes. Wow, mevrouw. Wat een sexy mevrouw. Optreder Alex. Ja, dat zie je meteen. Optreder Alex, wat zie jij er lekker uit vandaag? Wat zie je er? Aardbeving uit vandaag. Moest dat nou, Rick? Ja, dat moest. Daar. De groeten. De groeten thuis, baas. Nou, die is dood. Wat voor Pokémon heb je er meer, Alex? Nog een Cleffa. Ik dacht dat ik jullie soort al had uitgeroeid. Wat een tegenvaller. Doe maar even een keertje een Ember. Even kijken hoe goed Cleffa's tegen in de fik kunnen staan. Ik bedenk hoe kut het is om een Pokémon te zijn. Bijvoorbeeld een gras-Pokémon. En dat mensen dan de hele tijd vlammenwerpers op je zetten en zo. Ik ben best wel blij dat ik geen Pokémon ben. Ik zou best zeggen in de Pokémon-wereld willen leven, maar... Een gras-Pokémon zijn waar ze vlammenwerper aanvallen op gebruiken, dat is gewoon een kutleven. Oh jeetje. Dit gaat het niet doen. Wow, dik rijke vrouw, 1200 Pokédollar! Dankjewel mevrouw, voor al uw geld. Ik ga het gebruiken. Op een goede manier, wat is hier te doen? Er zit één huisje met een supergeheime muur. Je wordt in de gaten gehouden. Oké. Wat gebeurt er? Ha, grrr. Hoe wist je dat ik mezelf verstopte beneden dit tafeltje? Je bent scherp. Aanschouw! Want ik ben de grootste levende mysterie. Het mysterie van een man in het gehele Hoenn. Ze noemen me de trucjes meneer. Hahaha, leuk je het ontmoeten.
Je bent hier om uit te dagen mijn trucjeshuis, of niet soms? Beschouw je uitdaging als geaccepteerd. Ga door de scroll hier en je uitdaging begint. Ik zal wachten achterin. Ik heb het echt nog nooit gedaan. Ja, ik ga erin. Oh my god. Dit is echt iets voor een andere aflevering, denk ik zo. Maar ik ga je nu gewoon bedanken voor het kijken van deze aflevering. Ik ga nog even gaan naar Pokémon Centrum om te checken of ze hier Great Balls verkopen. Dat is gewoon even een stukje informatie dat ik jullie mee wil geven. Niet de volgende aflevering in één keer 30 Great Balls hebben. Dat jullie ook denken van ja, Rick. Super schattig en zo, maar waar houden die troep vandaan? Er is hier een Pokémon Centrum. Ik gok dat ze hier Great Balls verkopen. Maar ik weet het niet zeker. Misschien pas in het volgende stadje. Het bestaat. Ja, precies. Ze verkopen hier gewoon dikke vette Great Balls. Ik koop er 3. Met mijn money. Dankjewel voor het kijken van deze aflevering. Volgende aflevering. Meer Pokémon Ruby Shiny. Ja, eigenlijk gewoon alles. Moet ik het nog een keer zeggen, want waarschijnlijk snap je het ondertussen wel. Bedankt voor het kijken van deze aflevering. Tot de volgende aflevering. Doe even een duimpje omhoog als je deze video leuk vond. En dan zie ik jullie weldra weer. Doei!